Mijn broer hoor, ik ga niet op hem wachten, Imani. Hij is jouw broer. Wat heeft hij gezegd? Wat 6:30? 6:30? 6:30 moet hij opkomen. Nee, ik heb hem al afgezet, ik kom niet terug. Hij zal weten hoe hij naar huis gaat. Nee man, hij zal... Maar dan hoe gaat u mee komen halen van dat mensen? Ik kan jou... Gaat u mee wel komen halen, maar hij gaat hem komen. Ja, jij bent 9 jaar, dus ik kom jou halen. Hij is al 16. Laat hij zelf naar huis gaan, maar is vermoeiend, man. Nee, laat. Je gaat komen om hoe laat je moet komen halen en je gaat hem komen halen. Nee, als 16 jaar rij ik hem en breng ik hem naar plekken. Ik heb ook mijn eigen dingen te doen. Sorry hoor, Imani. Ik ga opa voor je zitten. Opa. Ja. Vraag opa of opa hem wil komen halen van voetbaltraining. Maar ik, voor mij nee. Ik heb hem al afgezet. Hij kan toch zelf gaan naar huis? Hij is al groot. Huh? Laat hij een bus pakken of kijken of hij loopt. Hij kan lopen. Eenmaal getraind, dan is hij nog fit. Hij gaat moe zijn. Ja. Ik ben nu al moe. Dus ik kom niet meer de hele dag rijden. Ik ben moe. Ik kom niemand meer halen van les. Yo, ja, je bent 9 jaar, dus ik ga dat doen. Sorry hoor. Hoe laat zegt hij? 6:30? Ja. Nou, dan is hij 7 uur thuis. Een lekkere half uur lopen. Hoor, Imani? Sorry voor je broer. Sorry voor je broer.